Nou, wij zijn van plan om in de toekomst hier een multifunctionele ijshal, CQ atletiek accommodatie te realiseren. 400 meter ijsbaan en een 400 meter atletiekbaan. Nou, wij denken dat het samen met de ijshal en met de gemeente Ljouwert nog in bredere opzet kan. Breder zou beter wezen van de exploitatie, omdat er het hele jaar beziek is binnen. Voor onder andere fitness, een skierbaan en dus een atletiekbaan. Atletiek is net voor niks de moeder van alle sporten. En we verzorgen in een behoefte. Alle sporten houden wat naar atletiek. En als ondersteuning, de raidrijders die zijn prut op de atletiekbaan te vinden met hun trainingen. De atletiekbaan rint hier omheen, zeg maar, de donkere blauwe. En er zit een omloop omheen, zodat we 's winters in de exploitatie wat er omheen rennen kunnen, zeg maar. De sprint kan je hier gewoon plak vinden. Dit is de horeca en hospitality gelegenheden en dit is de fitnesskracht gebeuren. Ze zijn al van 2000 zo'n oud waande. Eerst maar 2 hallen, maar goedkoper en dus realistischer is alles in 1 hal. Op een gegeven moment, als dat is eruit gaat, eind maart, dan komen we in de zomerexploitatie. En dan hebben we dus een volledige 400 meter atletiekbaan en een 333 meter skierbaan. Dus dat is dit gebeuren. Hier vinden de technische noemers van de atletiek plak. Het heegspringen, het polstuk heegspringen, vierspringen hier in deze beide zijtakken. En dit wordt een multifunctionele sportvlier. We is dus net alleen nog skielerkast, maar we is ook een voetbaltoernooi houden kast. We is hockeykast, we is judo, vechtsport houden kast. 1 januari 2015 met de nieuwe Alverstede te stingen. Binnen ze dan net al te laat. De besluitvorming is natuurlijk vrij snel. Alleen nog bouwtechnisch en qua realisatie kennen wij prima in die planning mee, die de Elfstedenhal voorzit. Dus dat zou daar prima in passen. De gemeente wil nou net reageren omdat ze de plannen net kennen. Van de ploeg zei dat er het plan van de week opsturen zal.